Marcel en Cindy! Emotie? Nou ja, als we ergens niet mee bezig waren geweest, dan is het met dit eigenlijk. Hè. We hebben af en toe een doel en een reis. Nou, die reis die hebben we met z'n allen heel lang gemaakt. En vandaag sta je hier en iedereen denkt van, dit is goed zo. En ja, wat er achteraan komt, ja, ik was er in ieder geval niet mee bezig. En ja, dit is natuurlijk wel een heel mooi cadeautje. Willen jullie nog een weekje trainen? Ja, ja, de laatste puntje op die, want die hadden we toch nog wel, denk ik. Dus, ja. In de dance-off was het super spannend wie door mocht naar die finale. Toen keken ze al iets minder serieus en misschien heeft dat wel de doorslag gegeven. Hier zijn voor Kessel Marcel en Cindy met een cha-cha. Zo, nog een keer natuurlijk dezelfde dans. Want in 3 weken was al kort, maar om in 1 week nog een nieuwe dans te leren, dat zou wel heel heftig zijn. Als je vergelijkt met de dance-off, waardoor je dus door bent naar deze finale, hoe ging die deze keer? Ja, ik was even 1 of 2 keer tempo kwijt, maar dan gaf Cindy weer wat sturing en dan kwam het weer goed. Dus tevreden, ja. Want hoe werkt dat dan? Hoe geef je die sturing? Ja, dan knijp ik hem een klein beetje in de arm. En dan probeer ik hem een beetje bij te sturen in de beweging. Ja, goed. Kijken wat de jury van deze dans vond. Dezelfde dus als in de dance-off. Maar dat jullie gaan met een blanco papier erin natuurlijk. Monique, hoe was het? Ja, ik vond het nogmaals weer heel erg leuk om naar te kijken. Ik vond in de vorige vond ik dat je er beter in zat als nu. En jij ging nu meer shinen. Dus daarin zag ik dan... Ja, die balans was voor mij in de vorige... Zat hij er beter in? Was het voor mij meer één geheel? Maar ik vind dat jullie evengoed terecht hier in de finale zitten. Dus dank jullie wel en top gedaan. Ja. En Nick,
Ja, jullie gebruikten de hele vloer. Dat is natuurlijk heel leuk als je publiek hebt. Hè. Van alle kanten laat je je dan echt zien. Inderdaad, wat aanloopprobleempjes, Marcel. Maar die dame die trok je er heel goed doorheen, moet ik zeggen. In de tweede helft was het echt weer het paar wat aan het dansen was. En als je dat weet, in de tja-tja-tja, hoeveel stappen je dus per maat moet maken. En ook nog eens een keer die snelheid van die tja-tja-tja. Keer die zoveel passen, dan mag er best een pasje fout gaan. En je voelt aan de zaal, ze vergeven het jou, Marcel. Ja, dat is een mooi commentaar. En ik ben heel benieuwd wat jullie ervan vinden. En dat mogen jullie gaan vertellen bij Natalia in de Greenroom. Ja, Sjoerd zegt wat jullie ervan vinden. Ja, daar ben ik wel benieuwd naar. Wat vonden jullie er zelf van? Nou ja, het was een terechte opmerking van de jury dat we bij de dance-off er net iets scherper in zaten. Dat was ook zo. Maar ja, we pakten het toch wel weer op en daar gaat het ook. Hè. Kom je onder die enorme druk, kun je daar weer even de zaak oppakken als het even niet lekker loopt. En nou ja, dat lukte vrij aardig. En wat Nick zei, de tweede helft ging lekker. Dus ja, zo voelen wij dat ook. En je hebt hem er goed doorheen geholpen, hoorde ik. Ja, als ik dan merk ook met trainen van oké, het gaat even de andere kant op, dan probeer ik hem wel bij te sturen dat je samen weer verder kunt. En dat wil ik opgeoefend. Ik zeg niet stoppen, gewoon doorgaan wat er ook gebeurt. Ja. Ja, zo zie je maar, het is topsport, toch? Nou ja, nu echt aan de top van de landelijke showbiz staan, is het wel even doorpakken. Dat ben ik met je eens. Hè. Ja, nou, je ziet wel vaker toch dat die tweede helft beter gaat? Ja, de derde nog soms beter, dus kom goed. Zullen we er gauw aan beginnen aan die derde? Nou, daar heb ik wel zin in, ja. Ga er lekker op drinken. Geniet van je avond. Oké, dankjewel.